Bolzet, het stiet bekend om drank, of in alle gevallen de productie ervan. En vanzelfs het mooie stedhoes. En net te vierden, de fiets of een stedentocht. Hey Erik. Hey, goedemorgen. Zag je in de auto staan? Zullen we even zien om een rondje te lopen? Ja, laten we maar even een stukje trainen op de slachten, toch? Bij Wons? Ja, oké, doen we best. dat. Maar het rennen kennen ze drik. Tenminste, deze twee mali. Ik zie dat gewoon als toeval. Ik kan moeilijk zeggen van er was vroeger een burgemeester die heel veel had met sport en die heeft ons enorm gestimuleerd dat het beleid is van de gemeente Bolzwart. Maar volgens mij is het gewoon toeval. Het is puur toeval, maar wel leuk. Wel heel leuk. Gerrit Kramer won 2 keer de slachtenmarathon. Doorwinning loopt in Frieske honden. Als je die slachtenmarathon wint, is dat niet alleen bekend bij de hardlopers, bij een beperkt wereld. Maar in heel Friesland denk je van, oh, dat is de man die de slachtenmarathon won net. Ja. Want na 8 jaar hoor ik dat nog steeds. Ja, Van, oh ja, Gerrit Kramer, oh, dan wist toch die man die de slachtenmarathon Ja, 2 won, keer zelfs, toch? Dan ben je 2 helemaal binnen natuurlijk nou. Hè? Je is Ja. in Friesland overal naar binnen zonder te betalen. En, hè? Ja, zeker. scheelt. Ik hou geld over. Kaatsers hebben dat, de PC. In Friesland is het natuurlijk prachtig om de PC te winnen. Als hardloper, als Fries hardloper is het heel leuk. Fantastisch leuk, omdat alle aandacht van Friesland erop gericht is. Prachtig leuk om de slachtenmarathon te winnen. Erik Negerman zou om Fjouwerierlien winnen. Maar hij rekt het blessure op 23 kilometer. Een kramponval bij Negerman. Het koet rint vol en hij kan net verder. Ja, Kut. Bas van Kut. Vanaf het begin af aan al. En nu loopt hij helemaal vol. Ja, in je kop heb je altijd wat een ander scenario, maar ja, dat is bij elke wedstrijd altijd niet volgens wens gaat. Dan is dat frustrerend. Alleen dat neem je dan ook weer met in je trainingen en dat maakt je uiteindelijk ook weer hopelijk ook weer sterker. En daar leer je ook weer van. En, ja, ik ga er nou vanuit dat het dit keer een stuk beter gaat. We zitten hier nu in het park. We hebben hier honderden, duizenden rondjes met elkaar draait. Ja. En ook hier in de omgeving van alle paden hebben we al honderden keren met z'n tweeën lopen. Het advies van het 6:30 starten, is er wat tegen? Ja, ik kom er wel eens om 6:30 af, maar starten om 6:30 dat doen we over het algemeen niet zo heel vaak. Nee. Dat is ook iets wat niet, volgens mij ook niet te trainen valt. Hoe laat sta je dan op? Nou, ik denk dat ik nou maar om 3:30 eraf moet. Om het ritme maar even een beetje omgooien. Dan, Ik sta om 3 uur sta ik op. 3 uur? Ja. Weet je. De hele week 10 uur op bed. S'avonds. Oké. Zaterdag om 3 uur opstaan. Even eten. Even een bakje koffie. Volgende week zaterdag dan is de start en 42 kilometer later de finish. En dan moet je het maar weer bewijzen. Maar ja, op dit moment sta ik er wel heel goed voor. En ik ga me ervan uit dat volgende week allemaal uit dat lichaam komt. En ik ben ervan overtuigd, Erik is goed voorbereid. Hij heeft een geweldig hoog niveau. Dus als ik Erik was, zou ik er ontspannen naartoe leven.
En als het dan niks tegen zit, dan wint hij hem gewoon. Het is leuk als het weer een bolswedder is. Ja, vind ik ook leuk. Ja? En de vorige winnaar, Alex, is een vriend van ons. Dan liefst het wat binnen onze kring. Ja, je wil het wat bij hem houden, Ja, zeg maar. Van die slachtermarathon, dat is een beetje van ons. Ja.